belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Koning Willem-Alexander heeft in de troonrede, die vandaag is uitgesproken op Prinsjesdag, kort aandacht besteed aan de Caribische eilanden. Maar meest opvallend was de speciale passage die de koning heeft genoemd over het slavernijverleden. Een open blik is volgens de tekst in de troonrede nodig om de minder mooie bladzijden uit de Nederlandse geschiedenis onder ogen te komen. Door het gesprek over het verleden te voeren wil de regering bijdragen aan noodzakelijke erkenning en de verbinding tussen mensen. De Extra opent vandaag met een bericht over de behandeling van de zaak Nautica. Daar staan 2 mannen terecht voor de export van 22 kilo cocaïne naar België op 21 april van dit jaar. Tijdens de behandeling hebben de 2 aangegeven dat er een hoge baas is bij de douane op Curaçao die ervoor zorgt dat drugs passeert zonder dat het wordt gedetecteerd. Het is niet duidelijk wat er volgens hen mis is gegaan, maar volgens hen kunnen drugsdealers rekenen op de steun vanuit de douane. Curaçao had gistermiddag opeens te maken met hevige regenval en veel donder en bliksem. De meteorologische dienst had een waarschuwing doen laten uitgaan, maar voor veel mensen kwam het toch nog als een verrassing. De weersomstandigheden leidden onder meer tot het vallen van verschillende bomen. Bij verschillende daken was het schade aangericht en er was sprake van overstromingen door de hevige regenval. De kustwacht in het Caribisch gebied heeft gisteren samen met Defensie opnieuw een grote drugsvangst gedaan. Vrijdag was het ook al raak, toen werd 1600 kilo onderschept. Dit keer ging het om meer dan 1000 kilo. In de vroege ochtend werd een zogenaamde go-fast onderschept. In de boot lagen balen met drugs. De bemanning is gearresteerd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llámanos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim. Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come abo. Het parlement op Curaçao heeft gisteren tijdens een vergadering veel kritiek gehad op minister van Financiën Javier Silvania. Volgens sommige parlementariërs heeft Silvania tegen de staatsregeling en het statuut gehandeld door staatssecretaris Van Huffelen om toestemming te vragen om de wet topinkomens te wijzigen. Dat zei onder meer Quincy Girigori van de PAR. Vanuit zijn eigen partij, de MFK en ook andere partijen, zeiden dat Silvania niks verkeerds heeft gedaan. Het project om op Curaçao verschillende wegen te verbeteren is gisteren van start gegaan op de Don Martina Boulevard. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning gaf het startschot en de eerste werkzaamheden zijn op de boulevard verricht. Zoals bekend heeft de minister 5 grote wegen uitgekozen die in de komende weken zullen worden aangepakt. Het wegennet op Curaçao is aan verbetering toe, zo stelde Cooper keer op keer. Supermarkt Arco Iris is gisteren voor de tweede keer in korte tijd overvallen. 3 gemaskerde en gewapende overvallers kwamen aan het begin van de avond de supermarkt binnen en eisten geld. Vermoedelijk is de gehele dagomzet meegenomen. Op 10 augustus gebeurde dit ook al, toen werd Arco Iris ook door gewapende en gemaskerde mannen overvallen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.